Een lijfeigene was een soort slaaf in de middeleeuwen. Zijn lichaam, geest en bezittingen waren eigendom van zijn broodheer. Soms mocht hij een gezin hebben, maar dan waren ook zijn vrouw en kinderen absolute gehoorzaamheid verschuldigd aan de heer. Alles in dienst van de socialistische heilstaat. De politieke partij D66 brengt ons weer terug naar die tijd. Via Europa, zware belastingen en een nieuwe donorwet worden we allemaal lijfeigenen die hun zelfbeschikkingsrecht verliezen. Sociaaldemocraten weten je altijd heel goed een schuldgevoel aan te praten. Er gaan mensen dood. Dat is jouw schuld, want jij bent geen donor of je leeft te lang. De overheid weet wel wat goed voor je is. Daar ben jij te dom voor. Dus nemen ze een nieuwe wet aan waarin iedereen standaard donor is. Dan is alles goed en is iedereen blij. Als je zulke verhaaltjes hoort vanuit de linkse politiek, dan weet je dat je bedonderd wordt. De waarheid zegt zoals gewoonlijk iets heel anders. Lijfeigenschap, een donorcodicil is een contract. Een contract dat je nog nooit hebt gezien, maar waarop ze wel alvast je naam hebben gezet en je handtekening hebben vervalst. Je mag niet onderhandelen over de voorwaarden en het contract is niet tot stand gekomen op basis van vrije wil. Dankzij de nieuwe donorwet ben je automatisch akkoord gegaan met de voorwaarden. Voorwaarden die je niet mag weten. Het contract is blanco. De socialisten vullen het later wel in. Je gaat ermee akkoord dat ze je organen eruit snijden op het moment dat je lichaam nog leeft. Je lichaam mag namelijk niet dood zijn, anders worden de organen waardeloos. Ze mogen beginnen met snijden op het moment dat ze je hersendood verklaren. Maar de definitie van hersendood verschilt van tijd tot tijd. Ook zullen artsen als aasgieren rond de machines lopen en de stekker eruit trekken zodra de activiteit wat minder wordt. Zo heb je in elk geval geen kans meer om te herstellen. Je krijgt geen narcose. Aan je nabestaanden wordt verteld dat je toch al dood bent. Wel krijg je voor de zekerheid spierverslappers toegediend, zodat als je toch nog blijkt te leven, je in elk geval niet meer kan tegenstribbelen. Je gaat akkoord met orgaanhandel. Organen zijn heel veel geld waard. Dat betekent dat geld de macht krijgt over principes. Een arts zal net even wat minder zijn best doen om je te reanimeren als hij weet dat hij 100.000 euro voor je krijgt. Rijken zullen zich op een lijst kunnen inkopen en de belangen zijn groot. Je gaat ermee akkoord dat je zelf geen voorwaarden kan stellen en dat je organen worden gebruikt voor pedofielen, criminelen, socialisten of ander tuig. Je hebt daar geen enkele zeggenschap over. Het kan zelfs zo zijn dat als een familielid een orgaan nodig heeft en iemand er heel veel geld voor heeft betaald, je familielid onderaan de lijst komt te staan. Je gaat ermee akkoord dat je geen grondrechten meer hebt, dat je geen zelfbeschikkingsrecht meer hebt. Als je het onderwerp te ingewikkeld vindt om nu een antwoord te geven, dan mag dat niet. Je moet nu kiezen. Als je niet reageert, dan ga je vanzelf een contract aan. En juist dat principe hebben we in een vrije democratische rechtsstaat streng veroordeeld. Je gaat door de nieuwe wet dus akkoord met lijfeigenschap, orgaanhandel, andermans belangen, willekeur, schending van je rechten en alle risico's die daarbij horen. Linkse voorstanders roepen dan, je kan toch gewoon nee zeggen? Nee, dat kan niet. Nee is niet hetzelfde als geen keuze. Nee betekent dat de ja doorgekrast wordt en zichtbaar blijft. Het contract blijft bestaan. Je naam en valse handtekening staan er nog steeds op. De voorwaarden zijn op het contract nog steeds onbekend. Alleen ga je nu akkoord met andere voorwaarden. Er komt te staan dat je een egoïst bent. Althans, zo oordelen anderen over je. Je moet opeens een onethische discussie gaan voeren. Niet geven is niet krijgen, wordt er geroepen. Een belachelijke opmerking. Ten eerste zijn ze niet zo consequent dat ze ook redeneren dat wel registreren dus wel een orgaan garandeert. Ten tweede wordt iemand die een donororgaan krijgt veelal ongeschikt geacht als donor. Dus als je krijgt, ga je niet geven en als je geeft, ga je niet krijgen. Ten derde zijn ze niet bereid om een redenering consequent door te trekken naar alles wat socialisten willen. Nabestaanden blijven onder druk gezet worden om ja te zeggen, terwijl mensen die geen keuze maken het recht hebben om met rust gelaten te worden, totdat zij zelf aangeven dat ze mee willen doen. Artsen proberen je echter bij een nee of geen keuze toch op emotioneel beladen momenten te dwingen je organen af te staan. Je bent dan geen mens meer, maar een object waarvan men eist te kunnen profiteren. Mensen die hun vrije wil willen behouden worden afgeschilderd als idioten, asociale en religiegekken. Alsof je minderwaardig bent als je niet wilt meedoen aan de massahysterie van de donorsecte. Donor zijn lijkt wel een religie, compleet met de dwang, dreiging en uitsluiting die daarbij horen. Het grote voordeel van niet kiezen is dat je geen ja zegt waarmee je meteen al je rechten weggeeft, maar ook geen nee zegt waarmee je het slachtoffer kan worden van vooroordelen en ander negatief gedrag. Door niet te kiezen zeg je tegen de maatschappij dat je geen contract met ze aangaat, dat je niet zomaar verplichtingen aangaat, dat je je niet laat dwingen en dat je rechten hebt. Door niet te kiezen laat je de maatschappij weten dat je je keuze laat afhangen van hoe ze jou in je leven behandelen.
Dat betekent dat ze niet, zoals bij een ja, ervan uit kunnen gaan dat de buit al binnen is. Dat betekent dat ze je niet, zoals bij een nee, als stront kunnen behandelen omdat ze toch niet meer van je kunnen profiteren. Nee, dat betekent dat de maatschappij je tijdens je leven goed moet behandelen om jou te motiveren om donor te worden. En dat is een veel beter uitgangspunt dan wat de socialisten willen. Namelijk mij, door middel van dwang en verplichtingen, reduceren tot lijfeigenen. Er zijn 100 redenen voor een nee, waaronder dit systeem. Toch is daar die twijfel. Het gaat wel om mensen. Daarom wil ik, door niet te kiezen, onderzoeken of de maatschappij mij ook als mens ziet. Tot nu toe valt dat erg tegen. Bovendien verspillen ze miljarden die ze ook aan de wetenschap hadden kunnen besteden. Zo zou het misschien mogelijk kunnen worden om organen te kweken, waardoor je dat hele donorcircus niet meer nodig hebt. Daar willen ze ook niet aan. Daarom zeg ik, als deze wet er echt helemaal doorkomt, zeg dan keihard nee. Je zegt dan geen nee tegen mensen, maar nee tegen het socialisme.